is toch wel een... Nostalgie. Het is nostalgie. Ja, had eigenlijk mijn broer moeten zien. Dat is wat hij dus altijd café gaat. Ik heb altijd benzinepomp gedaan. Ja, maar wie was dan eigenlijk de witte? Nou, dat was mijn pap. Ah! Dat was mijn pap. Hij is in 32 begonnen. Dus dat is bijna 90 jaar geleden. Ja, dat ben ik niet. Ja, Urban is er nog een jaar of 10 uit aan, hè, dus dat wel. En ik ben al 20 jaar op de tankstation. Dus dat is maar, ja, die nostalgie die leert er nog altijd in. Nou ja, Dus, de witte in Blierik, dat is toch een begrip? Ja, was Altijd toen geweest? nog was dat wel eigenlijk wel best een goede café, hoor, dat moet ik zeggen. Van mijn elders zoet en toen later dus Urban, dus de brood heeft boven mij kunnen. We waren met 8 toes, 5 jongens en 3 meisjes. En toen ben ik dus van de bouwhoed terug in het benzinewereldje gewoon per papkraan gehoord. En zodoende hebben we later in 92 heb ik dat nog doorgebouwd. En daar heb ik nog een jaar of 8 in gewerkt, in het tankstation. En toen hebben we het dus verhuurd. Ja, het staat er ook, hè. De eerste steen gelegd door Twan Jansen. Dat is mijn schoenvader. Dat is heel leuk als dat erop komt. Dat vindt ik erg gek. Nou, Ja, hij maar leeft niet meer, maar mijn vrouw wil dat zijn natuurlijk. Hij is wel... En waarom? Want die schoonvader heeft in dat ook... Dit is Stijn gelachen, hè, wie ik dus ben. Die had altijd bij mij aan de pomp meegewerkt. En toen is hij op een gegeven moment ging door, toen ging hij niet meer met de computer. En toen heette de eerste Stijnmuggelij, toen waren 72, dus toen waren al zaal. Maar het is eigenlijk van oorsprong, loog hij door een weegbrug, zus, hè? Dat zus ze nog te Och ja. Door een weegbrug. En hier ging ze de sporen op en die werden losplaats. En mijn papa is in 32 begonnen van armoede, omdat hij geen werk had. En heeft hij café gehuurd en dan kon ze mee lossen op de baan. Hij heeft wel eens verteld dat een wagon kolen losde van 20 ton voor 2 gulden. Maar dan gingen die kolenboertjes met peer en keer, die kwamen heen en die moesten wegen. Hè? Of bij de concurrent, of bij ons, en dan woegen die bij ons. En dan dronken die zich wat. Dus het met snee van 2 kanten, en dan kostte ze een bot aan verdienen en dan door. Maar loog het spoor toen ook doen erbij al? Nee, het spoor dat was zo ver weg, Suus. Dit was losplaats. De wegen en Ja. alles, dat was allemaal losplaats. En dan wordt er kolen, bieten, pataten, wortelen, alles wordt gebracht, gehoord. En toen waren er allemaal peer en keer en toen kwamen de kleine vrachtwagentjes. En dan hadden ze dus een gaat gemaakt met bovenlossers, het kostte de kolen de roeder te rollen. En zo het Pabbeek zijn kost verdeeld heeft. Dus dat was van in de slechte tijd toen, hè. Dat hebben we nog in 90 hadden, zeg maar. De werkeloze tijd. En toen heeft hij dus en 8 kinderen gekregen, hè. 2 hadden er al. We waren met 10, we waren best een... Ik wil niet zeggen tussen de soep en de pataten, maar tussen de kolen en de bieten door. Tussen de kolen en de bieten door. Ze kent ze het ook nu. Ja. Ik ken hem niet meer verhoren, jongen. Hij is al lang dood. Maar wie was dat op de groei op deze plek? Ja, Want hier was altijd bedrijvigheid. Geweldig, geweldig. Ja? We hebben een hele prachtige jeugd gehad. We hebben een leuke familie. We hebben nog altijd familiedagen. We hebben dan altijd bij mijn broer ook heen gehaald. Hè. Maar ja, dat is allemaal privé. Hè. Sinds ze tot de oude is, scheidt dat natuurlijk niet meer. Maar ja, nee, het is met een goed gezin. De waarduur. Iemand die alleen is, die benijd ik niet. Dit is altijd leuk. Als elkaar nodig is, dan zien we er. Komen niet veel bijeen, zeg maar als we er zien dan... Zien ze er nog allemaal? Nee. Mijn broer, de voetballer, die is voor 2 jaar terug. In augustus werd hij 2 jaar dood. En mijn zusje in 2014, Alse, dat werd toen 84. Het oudste met onze Pieter, de jongste, is bijna 20 jaar. 19,5 jaar verschil. Dus mam heeft heel lang kleinkinderen gehad, kan je wel zeggen. Goeiedag. Goeiedag. Ja, Omdat hij dat zo leuk vond? Of, ik weet niet, dat was toen, hè. Toen werd ik aan de televisie. En dan moesten andere dingen doen voor de entertainment. Ik denk dat die dus veel van elkaar hebben gehouden. Dan, Nee, maar help me even, ook broer de voetballer. Koen, waar is onze Koen? Koen? Ja. Oudste was Sjaak. En dan die zit in Australië al 60 jaar. Ja. En Koen, de voetballer, die is tandtechnieker, die is gestorven. En dan is Urban de kastelein. En dan kwam ik. Dan kwam een zusje onder mij. En onze Pieter, die is technische dienst, politie geweest altijd. Met de auto's en toestanden. Jongste. En dan bovenaan zo de 2 meisjes, voor een van doet dan. Dat heeft bijvoorbeeld in dat huisje achter, was er door juist die punt, dat was een kolenschuur. Daar deden ze de kolen inleggen. Als de wagon, die kostte geld als die stond, hè, lang, voor te lossen. En als je het eindelijk niet leeg had, dan kostte het minder geld. En dan deden ze die kolen door en dan kwamen die uit Kessel, uit Bree, uit Helde, die boertje allemaal, uit kolen holen. Met de schuip, met peer en keer. En daar heb ik 2 huisjes van gebouwd.
En daar heeft mijn zusje, ja, 72 jaar gewoond. Zo lang is we in dit café hebben gezeten, zeg maar. Ja, dat is... En de naam De Witte, waar komt dat vanaf? Ja, het is gewoon omdat pap, ik ben ook eigenlijk de blondste van allemaal. En pap was ook een grote blonde. En daar zeiden ze allemaal de witte tegen vroeger. Hè. De witte hoor en witte. En de rest ben ze allemaal een beetje rossig aan. En er zijn een paar donkere bij, ietsjes donker met krollen. En door aan van eten nog altijd op de dingen. En ik heb het ook altijd als tankstation De Witte. En er staat nu een achterop, hè, vuur. Hè. Ja. Staat tankstation De Witte. Mijn foto hing er zelfs binnen nog. Is het niet gezien? Nee. De cameraman toch ook. Nee, dit heet Luc en Laura die van mij over hebben genomen. Ja. Die hebben zeggen, er moet toch iets blijven. Tegen hebben ze het zoveel jaar opgebouwd. Ik heb het 34 jaar gedaan. En toen hebben ze een foto gemaakt bij een meter bij de Meulen en die hebben ze binnengehangen. Maar nemen ze ook wel eens bij de achternaam? Nee, meestal bij De Witte. Meestal is De Witte, maar ik zeg toch wel Leo meestal. Leo? Ja, Leo, ja. Dat is eigenlijk mijn roepnaam. Dus. Hé, maar cafés in Blierik, het wordt steeds lastiger, hè? Ik weet niet of ze de Peertschool kent, Michel en Michel en Jurissen. Michel en Tony. Ja, Ja. Michel is dood, hè. Ja. Je doet, en gisteren is Tony met hertklachten in het ziekenhuis gebracht. Nee. Ja, geloof me. Dat is echt niet goed. En er waren de mensen aangereden. En die had je op de net hoek. zo leuk voor elkaar met z'n Ja, tweeën. en Michel is er in januari, paats, zo, longembolie, paats, doe het. Maar we gingen dan 40 jaar naar de Wienfeesten met die jongen, met die groep. Allemaal, ja. Dat Wat, is allemaal, Kasteleins onrein of zo? nee, Of, gewoon, nee, was of ook met zo. die van Jurissen, dat was een van- goede vriendschap. Van de Rood van Elf en wat zo'n clubje. En dan blies er dan over en dan werden we dat toch maar. Waar nou, de jongens zullen nog gewoon, ik was even gehukt dit jaar. Maar het is niks meer, de windvis is ook afgelast. En Ja. er is niks meer te doen, dat is jammer. Hebben we dat dan over Kochem, die kant? Nee, Boppard gingen we. Oh, een Boppard. 40 jaar Boppard gaat, ja. Ja, door stikt het van de Wienfeesten, denk ik toch. hè? Nou, nog, maar er is niks meer. Dus, dat is vergane glorie door. Dat gaat allemaal nog maar janken. Oh, dus dat heeft niet zozeer met de corona te maken, hè? Dat is gewoon met de vergaande gewone glorie, termijn. ja? Dat is gewoon vergane glorie. Dat komt gaan aan was. We waren de jongste door onderhand. 60 jaar of 64 jaar. Voor de rest kan er niks meer. Hè, dat is allemaal voorbij, Bart. Maar jongen, voor hetzelfde geld zit ze ganse weg aan jongen. En wat dat ook was. Hè, en dan gaan de mensen toch denken. Hè. Die gaan dan allemaal naar de Ballerman of zo. Ja, Zie alle jij dat? ballenman hebben de dingen. En dan de Bierstraat en de Schinkenstraat. Hè. We zijn er ook een paar keer geweest met die club. Nog een keer gewoon, moest toch wat doen, hè? Toen voor de... Nee, maar dat was wel leuk, maar dat hoeft voor mij niet meer door. Dat is zomaar snel door, hè? Dan kost een papa leuk, als ze leuk die stamcafé, zo'n café wie wij hadden, zeg maar, hadden we door. Ja. Hè, en de is er ook goed gescheiden, jong. Ja, dat is er ook niet meer. En dan vindt ze dat niet meer eigenlijk. En dan ben ik ook opgehouden. Merk ze dan dat ze... En wat ouder uur, hè? Ja, dat moet je- zeker. Ja, ik ben 2 jaar krank geweest, anders was ik ouder geweest. Ja, serieus? Ik ben We zijn 2 jaar krank geweest? Oh, Ik ben 74 geworden, joh. Dus dan vergist het wel veel overal. Van deze week 2 scans gehad en... Zeg maar, dat komt er toch niet allemaal op, hoor ik. nou... Dan moet je 3 uitzendingen aan één brood. Ja, maar scans wordt je nog de uitslag van moeten Ja, krijgen. dat moet ik nog krijgen, ja. Maar- Ik heb een nieuwe hertklep in 2014, met mijn oudste zus gestorven. Een nieuwe hertklep gekregen. En nu heb ik een beetje met tennis, hè. Als ik 2 bel gehold heb, ten derde, die moet ik laten gaan. En dat heb ik niet hier. En dan wil ik toch eens kijken of de dokter me toch een beetje op kan peppen, hè. Maar ik weet niet of het een vernauwing is. Het kan een vernauwing zien, hè. Dan kunnen ze me misschien helpen. En anders moet ik een beetje minder tennissen, dat ze een beetje rustig aan doen. Ja, dan lot je gewoon naar die eerste 2 bel. Lot je... Ja, maar dat heb je nu. Dat heb ik niet gewend. En wil ik ook nog hier even... Serieus? Ja, zeker. Ja, Met de dan wil ik 74 toch wil nog... straks nog een beetje winnen. Dus als een ander beter is, oké, dan wil het gewoon. Hè. En als ik hem niet meer gewoon hoor, ja, dan... Nou we het er toch over hebben. Gijt het toch niet aan het hert met... de horeca aan Blierik. Ja, ook. En als ik dit zie, en zoals ze werd wat we beleefd hebben in die jaren, hè, wat we allemaal, en clubs en verenigingen hadden en alles. En alles is weg. Dat duidt echt pijn. Ik zeg, ons kinderen die moeten zich op ganz andere manieren gewoon amuseren. Als dat wij hebben gedaan. Hè. We gingen Friede s'avonds een glasje bier drinken met de jongens bier spreken. En in de weekenden hadden we een voetbaltoernooi, we hadden een café voor 11 We hadden
in Venlo-Blierik, ik denk meer dan 50 café-elftallen in de goede tijd. En er is er nog geen één meer. Nou, ik zal heel eerlijk zeggen, ik kwam, volgens mij vorige week of zo, kwam ik nog langs een van die velden Ja. waar vroeger ook cafévoetbal gespeeld wordt. Boven op de hei? Of hier in Venlo? Nee, in velden. Oh, Velden, ja. Op de Meulendiek. Ja, ja. En het leed er echt troosteloos bij, maar aan de andere kant heeft het ook wel, dat ooiemt ook nostalgie uit. Ja. Er staat nog één goal overeind en de Ja, ja. andere alleen maar 2 peul. Ja, ja. En toen dacht ik bij mezelf van, zal het überhaupt nog bestaan, cafévoetbal? Ja, nee. Zover als ik weet, zien geen cafés meer. Nee. Hier in Blierik is er geen één meer. En we hebben 50 jaar bestaan gevierd met de voetbalelftal. Hebben we gewoon, en de vereniging is er nog, we zien nog. Maar we voetballen niet meer natuurlijk, omdat we allemaal te oud zijn. Maar we gewoon nog altijd een 2, 3, dan gewoon bocca spelen, wat zo bij de Italianen tegen. Met dat spel zo'n soort jeu de boule is dat. Ja, en dan hebben we een lezing, vorig jaar hadden we een lezing van een of andere uit de stad over de geschiedenis van Venlo of van een oorlog. Chef Dirk zit zo'n en zo doen we dat. En dan doen we lekker eten erbij en een glasje bier. En dan s'avonds om 9:00 dan ga je er in huis. En dan ze hoeven niet meer zo. Ja, nee, vroeger doden ze door, hè. Maar nu hebben ze dan leukere dingen met de vrouw erbij. Nou, dan hebben ze toch 10. Dan is ze nog een beetje met de jongens bijeen. Maar dus verandert het niet alleen voor de jeugd, maar het verandert voor ons ook. Want Maar als er steeds minder Ja, we cafés houden nog zijn. een beetje. Maar als ik zie mijn zoon, ja, die is dan bij een club Groot Venlo. Die hebben dan 1 of 2 keer per jaar heb ik wat te doen. En voor de rest niks. En die gewoon niet in een café of dit. Gewoon eens in een grote stad in.